De meeste Limburgse betogers vertrokken vanochtend vroeg al uit Hasselt. De NMBS had speciale treinen ingelegd en betogers konden reizen aan een voordeeltarief. Ook in Hasselt volgden Dirk Biljon en Philippe de Glogne de actievoerders. Merry Christmas and a Happy New Year. Een niet mis te verstane boodschap vanmorgen aan het station van Hasselt. Vanuit Limburg vertrekken er zo'n 7000 manifestanten richting Brussel. In totaal verwachten de bonden niet minder dan 100.000 betogers in de hoofdstad. Een massale opkomst en dat als signaal tegen de volgens hen afbraakregering Michel I. Het verzet moet uit alle lagen van de bevolking komen. Belgen mogen dit niet pikken. Dat men eens gaat kijken in Luxemburg wie het geld heeft en wat die met hun geld doen en hoeveel belastingen die betalen. Arbeiders en bedienden en gewone zelfstandigen, die zijn niet beroerd om een bijdrage te doen aan de crisis. Maar het mag niet alleen van hen komen. Een indexsprong en langer werken, het zijn maar enkele regeringsmaatregelen waar werknemers van steigeren volgens de bonden. Ze moeten toch zeker rekenschap geven van de werkkrachten, de zwaarte van de werkkrachten en zo. Ik vind toch dat we, als we 40 jaar, 45 jaar gewerkt hebben, dat het toch meer dan voldoende geweest is. Hè? Ten eerste de waar zit dat wij als werkende mens de economie moeten draaiende houden. Maar tegelijkertijd pakken ze ons budget af voor de economie draaiende te houden. Dus het is totaal onevenwichtig. Als je fluitjes willen of je oren te beschermen, heb je dat goed genoeg. En fluiten zullen ze, massaal in Brussel zelfs. Maar de betoging zorgt ook voor de nodige hinder. Zo is een derde van de buschauffeurs van de lijn niet uitgereden in Limburg. De bonden vragen begrip. Ik begrijp dat het niet altijd gemakkelijk is voor iedereen, maar natuurlijk moeten we ook de vraag stellen hoe dat wij een goed signaal kunnen geven. Het recht op zaken is natuurlijk een recht en wij maken daar op dit moment gebruik van. En ik denk dat ook heel veel mensen die vandaag gaan werken mee zullen profiteren van de mogelijke bijstellingen van de regering die er gaan komen omwille van de staking, of die ik hoop dat er gaan komen omwille van de betoging. Schuit dan vol zitten. In België kochten al meer dan 80.000 betogers een speciaal treinticket om de manifestatie in Brussel bij te wonen. De hete herfst is zo definitief begonnen.